even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn school. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Amsterdam, de stad van de mensen die al tijdenlang strijden voor gelijkwaardigheid en rechtvaardigheid. Bijeen staat hen bij en maakt zich hard voor hen die wij het meest nodig hebben. Op het gebied van wonen, zorg, democratisering en zelforganisatie van bewoners. Amsterdam, de stad van hen die het kleurrijk vullen met liefde en acceptatie. Bijeen wil in hen investeren, maakt zich hard voor een meer toegankelijke, dynamische en betaalbare stad. Amsterdam, de stad van hen die verwelkomen en niet uitsluiten, waar zij samen komen creëren en van elkaar leren. Bijeen staat hen bij en benoemt de pijnlijke punten van ongelijkheid binnen het onderwijs, de woning- en arbeidsmarkt, institutioneel racisme en het klimaat. Met als doel een stad waar we alle gelijk zijn. Wij reclaimen onze stad en komen bijeen. Amsterdam is altijd al van ons. Amsterdam is altijd al van ons. Dus spreek je uit. Beken kleur. Stem Amsterdam bijeen. Want Amsterdam is altijd al van ons. Kijk naar Real Sana. Zou jij daar niet in het bestuur willen zitten? Sneller handelen, weten, van tevoren al weten wat je gaat doen. Hè? Niet op het moment dat je de bal pas krijgt, want dat was voornamelijk het verschil. Als er een overtreding is gekomen op je, wil dat zeggen dat je dan pijn hebt? Nee, dat doe ik gewoon alsof. Want dan moet ik gewoon de vrije trap meekrijgen. En van wie heb je dat geleerd? Ja, van mijn nichtje toevallig. Oké, blaf als hond. Ik zit hier vanaf 2010. Zijn we begonnen met de zaterdag senioren 1. Gepromoveerd, even er tussenuit geweest en nu zijn we zaterdag veteranen 1. En we spelen met mensen die we al 20, 30 jaar kennen. Dus ja.
sinds 2010 hier zo. Dus het is de gezelligste club van heel Amsterdam-Oost. Dus vandaar dat ik hier nog steeds zit. Eerst de senioren en daarna de veteranen. Als je naar de club kijkt, is iedereen hier voor zijn plezier. Ja. Iedereen komt hier graag. Als ik met tegenstanders praat, komen ze hier graag. Ook voor onze keuken. Ja, is hij goed? Topper. In het begin was het een beetje zoeken, maar op een gegeven moment dan zie je gewoon dat er wat vastigheden in komen. We speelden goed en we ondersteunden elkaar ook. De damesafdeling hebben gezegd, wij gaan sowieso naar de eerste klasse. Dat is gewoon het doel en dat moeten we gewoon behalen. Met je kwaliteit wat je nu hebt, moet je het gewoon kunnen behalen. Van Real Amsterdam is liefst zo hoog mogelijk. Jeugd ook zo hoog mogelijk. We moeten gewoon iets hier neerzetten en dat zullen we ook zeker doen. Het gaat ook om de derde helft. Het is gewoon lekker. Dit is zo'n spanning hier. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogoluku na Kulturu TV. Tam Sabaka Gang, de Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, don't look up the news. Kulturu Nyusu, paste fastratis refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, paste fastratis refbuntu. Suriname zo'n hele klan, maar go depti elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idole in distance of innings. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu as I get stuck I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapudi esi ja no wolo. Be te dry de ne juki anga dollar. When I go follow. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Bribi TV. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Bribi TV. We go diki diki, unegwa sos manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als pay you de we swing committee. Ja.
Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijs tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturo TV, de años unele. Culturo TV, prividência. Culturo TV, de años unele. Culturo TV, prividência. Ranang saisa, alas my bari. Culturo.com na anyusu wechari. No fake, no joke, ja anyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyusu nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u api nei parki. We de tapat strati, kakwang kragi. U de borai dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijst dwing. Dat hoe kan verwijsting. Gona beleiding. Een probleem van volk na de stijging. Dat bek weet dat niet dat volk voor de ta eisting. Want hoe power ik kom af voor de koties scheiding. En ook goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturo nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturo nyunsu, paste fa stratis respuntu. Culturo TV, de años unele. Culturo TV. Suriname altijd dichtbij, je sap wat toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Degi Sofia, Flora commit new weer. Bronzy Albina, ina still meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri, Koroni, komit Saramaka. Matareti doti, komit Patamaka. Dape ego she's ana beautiful. Dape ego she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan mato, te ook bij plei doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen. Maar we kom baka Srana. De voorbereid boem. Oesrefe viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Fukom baka Srana. Vaderland,
Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land, maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Ze wana trase wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wanda wanshi ya faya let die baka. Trana mushai, was kwet die baka. Begi god of knapa u fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Taora lobi in yuati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangi tranan. Dat make me biggest spar no komita date mi gripi. Who want chins and food de chief me kanyang. En de wan sada Europa o me yari etang. Ma fils de srefi le kwan jaja tranamang. Uno hor not lo, tambri binu srefi. Una de wet tranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je zat vatten in Meati, Srana.